Vrienden, goedemorgen, welkom op een nieuwe auto-review. Vandaag neem ik jullie mee in de nieuwe Opel Astra. Oké, de Astra is dan geen supercar, het is ook geen EV, die komt er nog wel. Maar de Astra is een vaste waarde. Het is een van die evergreens in het compacte segment. En ik was ook heel benieuwd om deze nieuwe 2022 Astra dan te mogen rijden. Ook omdat het niet in Antwerpen is deze keer, maar hier aan de oceaan in Cascais, Portugal. Een half uurtje van Lissabon. Ja, it's a dirty job. De zee, de Astra. Laten we vooraan beginnen. Hier centraal vinden we een heel uitgesproken ribbel die dan samenkomt in het blacked out logo. En die lijnen, in combinatie met het eigenlijk een beetje uitsteken van dat logo, dan noemt men het Opel Compass. Als je goed kijkt, dan zie je daar een kompas in. Dus ik hang hier al vast in een plant. Ook aan de achterkant komt diezelfde designtaal wat terug. Want daar hebben we het kompas dat gevormd wordt door deze fijne leds. Hier, in combinatie met dat verticale derde stoplicht. Dat is een beetje de signature move van de nieuwe Astra. Logo naar boven trekken om de koffer open te doen. Hier hebben we de laadkabel. Hier onder de vloer hebben we stuff. AC charging tot 7,4 kilowatt. Wat in het profiel dan opvalt is die two-tone specificatie. Er is een zwart dak of een wit dak. En dat maakt eigenlijk dat die wagen optisch wat lager gaat liggen. Dat die greenhouse een beetje lager lijkt, zodanig dat die wagen bolder en dynamischer is. Want dat is eigenlijk de nieuwe designtaal, bolder en sharper. Ook hier met de Opel Visor vooraan. Een zwart glanzend stuk met daarachter wat sensoren. Om dan die twee IntelliLux headlights, zeer geavanceerde koplampen, met elkaar te verbinden. Waar ik trouwens op Naft, op mijn andere YouTube kanaal, een talk over heb gehad met Philip. En dat is de lead engineer, die heeft die koplampen gedesigned en ontwikkeld. En we zijn s'avonds hier gaan rondrijden in de bergen. Zeker kijken als je into light bent, lijkt me zeker interessant. Verder, in het profiel, ja, die hele grote, zware C-stijl in koetswerkkleur. En dan deze ribbels hier, dat is heel schattig, want dat is eigenlijk een referentie naar de Opel Kadett. En de Opel Kadett, daar heb ik ook wel herinneringen aan. Want als ik mij niet vergis, had mijn onkel Jeff er zo een en ben ik daar als kind regelmatig mee meegereden, want ik meen mij dat stukje nog te herinneren. Ik zeg niet dat dat een mooie auto was, maar wel goede herinneringen natuurlijk. 18 damers op deze Ultimate versie. De achterbank dan. Ja, hier kan het nog benzine in. Ja, genoeg ruimte om te zitten met z'n vier, met 4 volwassenen, want deze zetel staat echt wel ver naar achter. Opvallend, de buitenste zetels achteraan zijn verwarmd. Er zit hier ook nog een USB-C-poort. Een gat voor van alles in te steken. Dan hier de armsteun en de ski pass-through voor als je skiet. En verder ja, eigenlijk een heel mooi interieur met die contraststitching. Dit is het leren interieur, maar standaard komt deze wagen ook in Alcantara in de GS en Ultimate line. Hier ook Alcantara panelen in de deuren. Hier en daar nog maar wat harde plastic, maar toch al bij al vrij minimaal. De kleur is cult yellow, jawel, en wat een kleur hè man. Right, vooraan, Ultimate Edition, AGR, Action Gesunter Rücken. Dat wil zeggen dat deze zetel een kwaliteitslabel heeft gekregen, een ergonomie kwaliteitslabel. Wat inhoudt dat je ja, heel comfortabel hele lange ritten kan doen, wat toch wel belangrijk is voor een oude mens zoals ik. Right, als we dan vooraan gaan kijken, dan valt mij op hoe minimalistisch en ruim dit interieur eigenlijk wel is voor zo'n compacte wagen. Laten we wel eens beginnen met te starten. Voilà. Dit deel hier, vanaf dit mooi geïntegreerde ventilatortje tot aan deze rand, dat noemen we het Opel Pure Panel. En zoals je kan zien zitten er 2 LCD-schermen in verwerkt. Deze is touch. Ja, deze niet, want dat zou stom zijn. Er komt ook een Pure Panel Pro. En zoals je kan zien, deze schermen die zitten nog een beetje verzonken. Hè. Die zie je echt liggen. In de Pure Panel Pro gaat heel dit deel eigenlijk een volledige glanzende coating zijn en liggen de schermen op dezelfde hoogte als wat het er rondom zit. Alle instellingen kan je hier bedienen. Maar ze hebben wel rekening gehouden met een aantal fysieke knoppen te bouwen. Dus de functies die je erg vaak nodig hebt. En de mensen bij Opel kennen mij, want ze hebben de zetelventilatie een aparte knop gegeven. En
ja, dat is natuurlijk pure luxe. Verder, een verborgen brillenopslagplaatsje en wireless charging. Niet alleen wireless charging, maar ook wireless Apple CarPlay en Android Auto. Nog een bakje, bekerhouder, schuif, nog een bakje voor rommel. En dan nog een dubbele opslagbak hier. Ja, eigenlijk opslagplaats meer dan genoeg. Ook nog opslagplaats voor een serieuze waterfles in de deuren. Maar ja, dit is natuurlijk een compacte wagen gericht op familiegebruik. En zoals jullie misschien wel weten, ik weet dat ondertussen, als je met kinderen reist, kan je nooit genoeg opslagplaats hebben. Ik ga naar de luchthaven Drive. Voilà, navigatie is ingesteld voor Lissabon en de rest vertel ik onderweg. De truc is van gewoon de bodem nu er niet onderuit te rijden. Gelukkig hebben we hier een frontcamera. Zoals jullie kunnen zien is de Astra ook uitermate geschikt om mee te offroaden. Oh, zie je die blauwe digits hier? Dat wil zeggen dat we ook puur elektrisch aan het rijden zijn momenteel. In stilte. Oké, yes, made it. Woe! Zeer belangrijk, vergeet niet deze video een like te geven en ook om te subscriben op mijn YouTube kanaal. Dank u! Deze Astra heeft een panoramisch open dak met winddeflector. Dat wil zeggen dat als je binnen zit, dat je geen last hebt van windgeluid. Oké, ik weet niet of dat jullie mijn DS-avontuur van destijds gevolgd hebben, waar de navigatie volledig begon te flippen. Deze doet dus net hetzelfde, hè? Oh my god, en ik weet echt niet waar ik naartoe moet. Ja, dat is wel spannend. Cascais. Hier, Lissabon. Oef, het lijkt alsof dat we terug op de weg zitten. Oeh, fingers crossed. Nee! Even de GPS opnieuw resetten. Wat is dat toch? Dat is echt al de tweede keer dat ik dit heb. En dat gebeurt bij niemand. Dat gebeurt echt bij niemand. Ik heb de Waze ingeschakeld als backup navigatie. Oké, maar ik kan hier dus perfect panikeren in stilte, want deze wagen komt standaard met gelamineerd glas. Dat wil zeggen dat het buitengeluid ook mooi buiten gehouden wordt. En wanneer de luchtkwaliteit iets minder zou zijn, dan hebben we hier nu ook standaard een IntelliAir luchtfilter die ervoor zorgt, via een actieve koolfilter geloof ik dat het is, dat de lucht binnen de wagen fris blijft. Als er buiten rottigheid hangt, dan komt dat niet naar binnen. Maar dat terwijl de rottigheid van binnen wel naar buiten kan. En iets dat je misschien zou vergeten in Portugal, maar wij hebben ook een verwarmd stuurwiel. Zelfs met aparte knop. En zon. En je kan natuurlijk ook praten tegen deze wagen. Hey Opel. Oké. Of andere mensen kunnen praten tegen hun wagens. Hey Opel, hey Opel, hey Opel, hey Opel, hey Opel. Ja, normaal kan het dus. Ja. Als jullie willen weten hoe deze wagen er al rijdend uitziet. En ik ga die gewoon volgen, want die is natuurlijk ook onderweg naar de luchthaven, naar parking 2, die niet in mijn Waze zit. Easy. Wij zitten in de 180 pk sterke hybride versie, die heeft 360 Nm koppel. Er is verder ook nog een 1.2 benzine en een 1.5 dieselmotor beschikbaar. Later komt er ook nog een 225 pk sterke superversie en een EV-versie volgend jaar, dus een volledig elektrische versie. En onder de motorkap van deze hybride steekt een 1,6 liter benzinemotor en die is gecombineerd met een 110 pk sterke elektromotor, die dan gekoppeld is aan een achterrapsautomaat. Die 1.2 benzine die kan je trouwens ook nog handgeschakeld krijgen. Dat is dan een 6-bak. Ja, we kunnen het nu goed zien. We karren hier aan een lekker tempo. En deze wagen is duidelijk Duits, als in autobaanproof. Die hangt echt als op rails op de weg. Zeer rustige drivetrain, zeer rustige stuur. Kijk, er is hier niks dat zou verraden dat we zo snel gaan. Ik ga hier even de Via Verde op tegen 60 per uur. Dat is het betaalsysteem in Portugal, dat is heel handig. Moet je ook helemaal niet meer wachten aan de poortjes.
De 0 naar 100 doet deze versie in 7,6 seconden. Je kan met deze wagen trouwens tot 135 km per uur puur elektrisch rijden zonder dat de benzinemotor bijspringt. En volgens onze vrienden van de WLTP kan deze wagen ook tot 60 km ver op de batterij. En de topsnelheid, ik ga ze vandaag nu niet halen, is 225 km per uur. We hebben hier 3 drive modes in onze hybrid. Sport, hybrid en electric. En ja, die wijzen zichzelf nogal uit. Sport is heel sportief, hybrid, dan gaan alle systemen optimaal samenwerken. En electric, ja, dan rij je enkel op de batterij. De niet-hybride versies die hebben dan een eco, een normal en een sportmodus. Maar ook daar denk ik dat je wel kan begrijpen waarvoor dat deze staan. Hier heb ik nog een B-knopje. En dat B-knopje, dat is natuurlijk de brake mode. En die brake mode die gaat de optimale remkrachtrecuperatie inschakelen, waardoor dat je telkens dat je van het gas gaat afremmen en dan gaat die de batterij extra power geven. Ja, ik ben hier dus die andere Astra aan het volgen, maar die gaat er echt als een speer vandoor. Oh man, ik hoop hier geen boete te krijgen, hè. We hebben nu een groot deel puur elektrisch gereden. Ik was echt aangenaam verrast over hoe vinnig dat deze wagen is, zelfs puur op batterij. Gisteren in de bergen vond ik wel dat hij heel snel begon terug te schakelen. Dus dat hij heel snel hoog in toeren wou. Maar blijkbaar was dat ook omdat ik de batterij hier op maximaal regenereren had gezet. En dan heeft hij natuurlijk extra veel power nodig, extra veel benzine nodig om te rijden en tegelijk ook die batterij optimaal te laden. Ja, verder komt deze wagen met alle mogelijke veiligheidssystemen, maar ook een zeer geavanceerde adaptive cruise control met lane assist, steer assist. Systemen die ook opvallend goed werken. Deze Astra Hybrid is er vanaf €36.000, BTW inclusief, in België. Vrienden, erg bedankt om te kijken en ik hoop jullie snel terug te mogen verwelkomen op een volgende autoreview. Bye!